Het tal bijstandsuitkerings neemt ta. Er komt minder yield van het Rijk en er is een soort groen van de gemeente net verkocht door de crisis. Dat zorgt voor grote financiële problemen. En dus moet er bod bezuinigen worden. Het liegt er net om. In 2014 miljoen euro, dat oprinnen zal tot 3,4 miljoen in 2017. Iedereen die merkt hier wat van. Onze eigen medewerkers bijvoorbeeld, er zijn er al een heleboel uit. En we gaan ook vergelijken met andere gemeenten. Hoeveel mensen hebben die nu in dienst en hoe verhoudt zich dat tot ons. Maar bijvoorbeeld allerlei subsidies aan instellingen, evenementen. De mensen die ook ondersteuning nodig hebben. Ja, iedereen zal het echt gaan merken. Een van de plannen die ik nog sneuveljes zal, is het ompakken van het Molenplein in het centrum. Daar zullen een parkeergarage, winkels en appartementen komen. Het Molenplein, dat is een parkeerplein, dus daar hebben we nog inkomsten van. En inkomsten met ongeveer 220.000 euro structureel. Als we daar bouwen gaan, of bouwen litten, dan ben we de inkomsten kwijt. Dus het is puur een financiële afweging geweest om een streep te zetten door een ontwikkeling op het Molenplein. Nou, tijdens de recessie komt het dus wel goed uit, want met een bouwput voor de deur voor 2 jaar, dat kost toch conditie. Maar de gemeente had meer maatregels in petto. Ze willen kwijtskwelling van belasting afschaffen en minder subsidies uitkeren. Ook de gemeentelijke lasting je mogelijk omheeg, bij haast 5%. Dat is aan voor de lege inkomen, ik ben zelf ook gehoord en dus een video daar binnen aardig op bezuinigen. Die inkerings van dat instanties aardig naar beneden gaan en alle belastingen gaan maar omheen. Dat is eigenlijk net meer op te brengen. We verhellen op de gewone mensen. Zoals alles wat de regering ook doet en doet de gemeente ook. Een beetje onnozel. Hoe is dat dan? Nou ja, ze willen al je grut, maar ze jouw festival altijd aan het verkeerde ding. De belangrijkste oorzaak dat Jereveen jip in de rede cijfers zit, is het groenbedrijf. Er is in het verliezen te volle groen aangekocht dat nou net verkocht wordt. In het verleden heeft de gemeente Heerenveen een heleboel grond aangekocht omdat ze een ontwikkelende gemeente was. Dat heeft ook een heleboel economische ontwikkeling voor een grote regio teweeggebracht. Heel veel bedrijven zijn hier ook gekomen. Dat ging toen heel erg goed. Maar in deze tijden, waarin het zo slecht gaat, waarin bijvoorbeeld ook de huizenbouw enorm achterblijft, zijn dat soort ondernemende gemeenten zijn echt de klos. En komt dat als een boemerang terug in je gezicht. De gemeente hoopt het met deze maatregels in 2021 weer financieel zoen te wijzen.